De belangstelling voor recreatie en toerisme in Friesland neemt weer toe. Jonge toeristen uit eigen land komen dit weekend vooral Duitsers en Belgen naar Friesland. Campings, hotels en appartementenverhuurders binnen bot te spreken over het grote tal boekings. En ook de vooruitzichten voor het simmerseizoen liep je beter als vaak in de jaren. Wij weten dat de naamsbekendheid van Friesland in België behoorlijk groeit is en dat Belgen en Friesland echt op hun verlanglijstje hebben. Nou ja, daarna is natuurlijk het Nederlandse publiek. Hè. Als de verhoudingen dan binnen Nederland is toch altijd nog het grootste aantal aan toeristen. En hoe ligt het met de Duitsers? De Duitsers weten iets goed te vinden en wat leuk is, ontdek ik andere delen van Friesland. Dus niet alleen meer watersport en waterland, maar ik bijvoorbeeld de Friese Wouden. En ik jij een ondernemer uit Fransen die ik onjoeg dat zijn bed en breakfast vol zit met Duitse gasten. Dus dat lijkt het heel goed. Ook de watersport zit na een paar drege jaren weer in de lift. Er worden meer hierboten boekt en ook de zielskwalen krijgen het drokker. Zielskwalen Peen in Akkerum had maar liefst 24% meer boekings als het Aron hier. We kunnen natuurlijk onszelf op de borst kloppen dat het heel goed gaat. Maar om eerlijk te zijn heeft het ook veel te maken met dat het een warm voorjaar is. Vorig jaar op 20 maart, toen lachten wij de dicht hier nog. Kon je eigenlijk niet varen. En dit jaar op 20 maart hadden we 20 graden en een zon en windje erbij. En dat zorgt ervoor dat de mensen zin krijgen in de watersport. En dan vroeger gaan boeken en meer gaan boeken.